zangeres van dit bedrijf samen met je man en je zwager, de broer van je man uiteraard. En met twee dat zonen. Is mei. De koeien gaan de weide weer in. Staat die datum eigenlijk al lang vast of kiezen jullie die elk jaar zelf? Nee, dus elk jaar is het een andere datum. Want het is net hoe het gras groeit, hoe het land erbij ligt. Of het veel geregend heeft. Als het land te nat is, zeg maar, dan jagen we ze niet naar buiten. Want dan vertrappen ze meer gras dan dat ze kunnen opeten. Dus vandaar dat we nu zo laat zijn. Ja, het is nu wel wat later. Dat dacht ik ook wel. Want er zijn al niet echt veel mooie dagen geweest. Maar je had toch eigenlijk wel verwacht, ze staan er alweer. Ja, nou ja, dat had gekund. Maar bij ons kwam het zo uit dat we deze datum kozen. Ja. Waarom is het eigenlijk zo belangrijk dat die koeien uiteindelijk weer gewoon lekker naar buiten gaan? Nou ja, dat is gewoon, wij gaan zelf ook lekker naar buiten. Dat vinden wij zelf ook lekker. En die koeien vinden dat ook lekker. En ze kunnen lekker gewoon vrij rondlopen en lekker het gras eten. Dus dat, ja. Merk je dat ook in de kwaliteit van de geproduceerde melk, dat ze weer buiten lopen? Ja, in het begin, als ze net buiten lopen, dan kan je, dan heb je echt de grasboter krijg je dan straks. Hè? Dus dat is dan een beetje geliger boter. En dat smeert ook even beter, grasboter. Oké, dus daar moeten we even op gaan letten als we onze boter weer gaan inslaan. Ja. Is het gedrag van een koe anders als hij buiten loopt, als dat hij de hele tijd binnen staat? Nou, dat kan ik niet zo zeggen. Want kijk, op stal krijgt hij natuurlijk ook genoeg beweging. Hij loopt in de stal wel rond. En ze hebben lekkere lichtbedden, waterbedden waar ze op kunnen liggen. En ze krijgen genoeg voer, dus de verzorging is daar net zo goed. Maar goed, gewoon het buitenleven is natuurlijk lekkerder. Je hebt ook een camping, een boerderijcamping. Ja. En die is eigenlijk behoorlijk populair. Kun je nog even duiden waarom die camping zo leuk is om naartoe te komen voor de mensen? Nou ja, de beleving gewoon op het platteland, op de boerderij. En wij zijn eigenlijk ook een beetje de camping gestart om de mensen bewust te maken van wat er nou eigenlijk op een boerderij gebeurt. En de kinderen vinden het gewoon geweldig hoe ze met de koeien kunnen omgaan en de kalfjes voeren en meerijden met de trekker als de werkzaamheden zo zijn. En dus dat is prachtig. En de mensen komen ook voor de rust ook. Okay. Nou, we gaan het weer beleven deze zomer. Laten we hopen op een zonnige zomer met genoeg water voor voldoende vers gras voor de koeien. Nou, daar gaan we voor. En lekker zonnetje voor de camping. Bedankt dat we mogen aanschuiven om over het thema AZC te praten. We staan met z'n allen in Nederland voor de taak om asielzoekers op te vangen, ook Heemskerk. Er is een locatieonderzoek gedaan, binnenstedelijk, in het buitengebied. Mm-hmm. Welke potentiële locatie is hier uitgekomen voor Heemskerk? Het is een locatie die in samenwerking met Uitgeest tot stand gekomen is. En dat is, als je Heemskerk binnenkomt, tussen het Trompet en het Tolhek, daar is een gebied aangewezen waarin wij als beide gemeentes vinden dat dat een plek is die aan de voorwaarden kan voldoen. Ja, en die locatie is nog niet zeker, hè, daadwerkelijk, dat die daadwerkelijk in gebruik wordt genomen. Welke procedure gaat daar nog aan vooraf? Nou, het is zo dat de locatie die we gekozen hebben, daar is op dit moment één probleempje mee. Dat het bijzonder provinciaal landschap is. En de provincie is daar toch wel heel zuinig op dat soort gebieden. Dus we zijn nu in overleg met de provincie of we ontheffing kunnen krijgen. Want naar onze mening, als je kijkt de schade die je aan eventueel bijzonder provinciaal landschap toebrengt, dat die daar wel heel beperkt is. Dus we zijn op dit moment in overleg met de provincie. Dat we voor een bepaalde periode toestemming krijgen, een ontheffing krijgen, om daar het asielzoekerscentrum te mogen vestigen. En is er al kijk op wanneer daar een terugkoppeling op ontvangen wordt? We hebben daar een eerste gesprek hebben we daarover gehad. Dat is een zoektocht. Het is natuurlijk zo dat binnen de Staten er ook een duidelijke visie moet zijn waarom we juist die locatie willen.
En daar zijn we op dit moment lopen de gesprekken om daar duidelijkheid in te verschaffen. Mm-hmm. U heeft ook gezegd, we zorgen voor een eerlijke en evenwichtige spreiding over de regio. Ja. Hoe gaat u dat scherp houden binnen die verschillende gemeenten in de regio? Nou, we zijn er al een behoorlijke periode zijn we daarmee bezig. En het is zo dat het aantal asielzoekers dat je op moet vangen, als ik dat zo uit mag drukken, dan is dat gekoppeld aan het aantal inwoners wat je hebt. Voor Heemskerk is dat ruim 150. En in de regio hebben we gekeken van waar zijn locaties waarin we de totale opdracht die we met elkaar hebben, en dat zijn er 2100 voor dit gebied, hoe we die de beste, gekoppeld ook weer aan dat inwoners, hoe we die het beste zouden kunnen invullen. Daar is een regioplan is daarvoor samengesteld. En als we invulling geven aan datgene wat er in dat regioplan is vastgesteld, dan zijn we er nog niet helemaal. Dan moeten we nog wel een aantal locaties doen. Maar daar zijn we wel een heel eind op streek. Dus in onderling overleg heeft dat plaatsgevonden en is dat vastgesteld. Ja, want dat gebeurt ook in die stuurgroep waar die 9 gemeenten in zitten. Dat is vastgesteld in die stuurgroep. Ja. Uiteindelijk zal de veiligheidsregio samen met het COA en de gemeente een keuze maken uit al die voorkeurslocaties. Is er al zicht op wanneer dat gaat gebeuren? Nou, het is zo dat de veiligheidsregio heeft al een besluit genomen daarover. Alle colleges hebben dus dat regioplan gezien en hebben daar ook goedkeuring aan verleend. Nu is het zo, het COA heeft een bepaalde procedure daarin. Dus we hebben 1 april hebben we dus dat regioplan hebben we bij de provincie ingeleverd. Die gaat in overleg met het COA. En het COA bestuurt eerst. Eerst doen ze een bureaustudie om te kijken van wat zijn de verschillende bestemmingsplannen. Wat voor voorwaarden zijn er aan de locaties. Op het moment dat dat klaar is, gaan ze verdiepend. Het COA gaat ook ter plekke kijken. Gaat ook contact zoeken met eventueel grondeigenaren, met gemeentes. Dus het heeft al een bepaalde procedure nodig voordat we echt kunnen zeggen van deze locatie wordt het, die locatie wordt het en die wordt eventueel een locatie die afvalt. Ja, want als die keuze is gevallen, dan gaat u ook de inwoners informeren. Gaat u daar invulling aan dat, geven? Dat hebben we al eerder gedaan. Het is duidelijk de keuze geweest. Op het moment dat we een groslijst hadden van eventuele locaties, hebben we daar nog niet over gecommuniceerd. Want het is niet zinnig om mensen onnodig onrustig te maken. Op het moment dat we samen met de gemeente uit Geest deze locatie hebben aangewezen, is het wel zo dat er 400 brieven uitgegaan zijn. Naar de omwonenden, zowel op het bedrijventerrein als zeg de omwonende sportverenigingen. Die zijn dus geïnformeerd over het voornemen dat we eventueel die locatie aan gaan wijzen en voor gaan dragen. En we hebben straks in mei hebben we nog een bijeenkomst waarin we inwoners ook in kunnen lichten over wat er eventueel te gebeuren staat en hoe de procedure verder verloopt. Dus op die manier gaan we dat doen. Ja, kunnen we zeggen dat die participatieprocedure is, die gestart is eigenlijk? Ja, die is al gestart, ja. Ja. Nu ligt die potentiële locatie, wat u al zei, in het buitengebied. Hè, welke valt onder dat bijzonder provinciaal landschap. Ja. Je zou in eerste instantie zeggen dat hier niet gebouwd mag worden. Mm-hmm. Hè, wat zijn redenen om af te kunnen wijken, om daar toch een AZC neer te kunnen zetten? Ja, het is natuurlijk zo dat het is een zaak van prioriteit, van prioritering. En die prioritering die ligt nu op dit moment natuurlijk bij de provincie. We hebben als gemeentes allemaal onze bijdrage geleverd. En eigenlijk is het zo dat we toch wel stiekem een beetje vinden dat ook de provincie daarin een bijdrage zou mogen leveren. En wat ik al eerder zei, is dat de schade waarvan de gemeente uit Geest en wij die inschatten voor de eventuele ontheffing en die je dan doet aan het gebied, ja, die is minimaal. Dus vandaar dat we zeggen van nou, voor ons is dit sowieso een goede locatie. Daarnaast is het ook zo dat als we kijken naar de opgave, is het bijvoorbeeld voor de gemeente uit Geest sowieso iets dat ze toch naar bijzonder provinciaal landschap moeten kijken. Omdat de kernen, zowel van Heemskerk als van uit Geest, ja, toch heel vol zijn en niet die aantallen kunnen herbergen. Nee, dus die samenwerking met uit Geest is heel belangrijk. Ja, die is zeer belangrijk. Ja, ja, en die werkt ook fantastisch, moet ik zeggen.
Ja, nu ligt die locatie, hè, het tolhek waar u het over had. Dat ligt vlakbij een rotonde. Dus je loopt ook tegen veiligheidsprobleempjes aan. Hoe gaat u dat verder uitdiepen? En met welke partijen gaat u dan op tafel? Het is zo, we zijn op dit moment heel druk bezig met de ontwikkeling van Heemspoort. Dat is de vroegere BP-locatie. En daar hebben we al bureaus op gezet om de verkeerssituatie die dan ontstaat, op het moment dat daar gebouwd gaat worden, om die onder de loep te nemen. En we hebben daar in het verlengde ook al gezegd van hou er rekening mee dat we straks en op het tolhek woningbouw gaan faciliteren. De tijdelijke huisvesting die daar komt, waar de raad een besluit over genomen heeft, en eventueel een asielzoekerscentrum. Dus in dat onderzoek wordt dat al meegenomen. Integraal wordt het al meegenomen. Wordt integraal bekeken. Ja. Ja. Nu moet er nog een goedkeuring komen van het COA en het Rijk. En de provincie. En de provincie. In ieder geval is tijdens de raadsvergadering van 20 april alles met algemene stem unaniem aangenomen. Dat klopt. Het hele plan, dus ja. Dat is mooi. Ja. Dus daar bent u vast blij mee. Zeker, zeker. Toch nog een kanttekening van het CDA van... wel een AZC in dat buitengebied. Mm-hmm. Waarom niet voor inwoners van Heemskerk te bouwen? Ja, ten eerste is het zo dat we kunnen dat wel eisen, maar het is geen grondgebied van de gemeente Heemskerk. Het is sowieso uit Geest. Dus als die daar een aanspraak op zouden willen, ligt het, is het aan de gemeente uit Geest. Maar ik denk dat als we kijken naar als we het hebben over realiteitszin, dan zouden we al heel blij zijn als we een ontheffing krijgen op dit gebied om dat AZC te mogen plaatsen. Dus om het dan om te draaien, ik denk dat we in die positie niet zijn op dit moment. Op dit moment nog niet, maar u houdt het pad misschien wel warm. Ja, zeker. Ja, zeker. Naar de provincie. Zeker. Al met al, iedereen blij. Proactieve houding van de gemeente Heemskerk. Ja. Dat wij asielzoekers met open armen ontvangen. Want we horen het ook wel eens anders, hè, van andere gemeenten. Nou, zeker. We zijn benieuwd naar de uitwerking van alles. En het realiseren. Ja, nee, ik was ook wel heel blij dat de raad er op deze manier op reageerde, hoor. Want het is een afgezien van de spreidingswet die er komt, al of niet, is het zo dat je deze opdracht met elkaar moet invullen. Ja. En als je dan vanuit de raad ook deze brede steun voelt, ja, dan is dat gewoon heel prettig. Ja, want anders wordt het omgedraaid waarschijnlijk. En dan wordt door het Rijk of door de provincie aangewezen een locatie. En dat kan ook binnenstedelijk zijn. Ik weet niet straks wat er geborgd is in de spreidingswet. Ja. Het zou kunnen zijn dat de spreidingswet daar een voorziening voor geeft. Van op het moment dat je als gemeente zegt van nou ja, we doen het niet. Dat het Rijk dan inderdaad kan zeggen van en daar zullen we het een en ander gaan plaatsen. Ja, en dan heb je geen invloed meer. Nee. Nou, wij wensen u hier heel veel succes bij. Dank jullie wel. En de uitwerking. Dank jullie wel. En bedankt voor dit gesprek. Graag gedaan. Wat gebeurt er hier vandaag bij de Vlinder? De Vlinder heeft sinds kort een schooltuin en vandaag is de officiële opening van de schooltuin. En de coördinator van het schooltuinproject van de gemeente Heemskerk, Cindy, is momenteel ook aanwezig. En we hebben zojuist de schooltuin officieel geopend en een bord opgehangen waarop staat vermeld dat de basisschool de Vlinder nu ook aangesloten is bij het Groene Hart van Heemskerk. En wat is uw rol hier bij het Groene Hart? Ik onderhoud de schooltuin samen met de kinderen. Het betekent dat ik elke dinsdagochtend hier aanwezig ben. En dan komen er elk kwartier 3 kinderen. En met z'n vieren gaan we dan de schooltuin onderhouden. We hebben onder andere van het najaar hebben we tulpen geplant, blauwe druifjes geplant, narcissen geplant. Aardbeien hebben we natuurlijk geplant, want ja, aardbeien horen bij Heemskerk. En de kinderen hebben van de winter allemaal een bakje blauwe druifjes mee naar huis gehad. En enkele weken geleden hebben ze allemaal wat tulpen mee naar huis gehad. En binnenkort ga ik ook aardappelen planten. En als het goed is en alles lukt, gaan we in het begin van het nieuwe schooljaar, gaan we samen met de kinderen, gaan we van de groenten die we hebben gekweekt,
een maaltijd bereiden. U draagt een heel mooi hesje met erop de naam Plantopa. Waar is die naam ontstaan? De eerste school die begonnen is met een schooltuin is de Leonardusschool. Op de Leonardusschool zitten ook veel kinderen uit Heemskerkerduin. En zoals we weten, wordt er in Heemskerkerduin is het tuinersgebied. En op een gegeven moment had men het idee, het zou leuk zijn als de kinderen van de Leonardusschool een schooltuintje hebben. En toen heeft men vrijwilligers gevraagd. En toen waren er veel spontane aanmeldingen van opa's, wiens kleinkinderen op de Leonardusschool zaten. En zo zijn we gekomen aan de naam Plantopa. Noemen de kinderen u ook Plantopa? Ik heb gekozen voor de naam Meester Theo. Dus ik sta bekend bij de kinderen als Meester Theo. Cindy, wat is uw rol bij de tuin? Ik ben coördinator van de schooltuinen. Ik werk bij buurtcentrum De Evelaar. Daar ben ik de coördinator van. En dus ook van de schooltuinen. Want buurtcentrum De Evelaar ligt in het duingebied met allemaal tuinders. En daar zitten natuurlijk een hele hoop experts. Maar tegenwoordig komen ze ook steeds weer overal vandaan. En alle tuinders leren, alle vrijwilligers leren elkaar, zeg maar, aan elkaar van hoe je in een tuin kan werken. En zeker met kinderen. Hoe is het idee van het Groene Hart ontstaan? Bij de Leonardusschool is het begonnen eigenlijk. Daar zijn we begonnen met een schooltuin. En toen wilden we natuurlijk ook een naam. En toen dachten we van ja, hoe gaan we dat doen? En toen hebben we met de kinderen overlegd. Zo van nou, wat doen we? En die wilden graag een soort wedstrijd van maken. Dus de hele school heeft allemaal een briefje ingeleverd. Alle kinderen. En die hebben gezegd van... En het leukste idee werd toen het Groene Hart. Nou, dat was zo leuk vanuit de Leonardus. Toen dachten we, hey, want de volgende school kwam er ook aan. Die wilde ook graag het Groene Hart van de Zilvermeeuw en het Groene Hart van de Marel. Dus zo nou ja, blijft de naam voortgroeien eigenlijk. Op meerdere basisscholen in Heemskerk is dus ook al een Groen Hart. Is het uiteindelijk bedoeld dat het bij alle basisscholen komt? Ja, we hebben op dit moment, dit is de 11e school die nu een schooltuin heeft. We zijn op dit moment ook met de ARK in gesprek. Zij willen ook graag een schooltuin. Dus dan hebben we inderdaad nog één school en dan heeft heel Heemskerk een schooltuin. Is het ook de bedoeling dat het uiteindelijk in Beverwijk, een hele regio, komt of voorlopig alleen Heemskerk? Nou ja, ik heb eigenlijk de opdracht vanuit Heemskerk, vanuit de gemeente, van om het in Heemskerk. Maar we merken wel dat Beverwijk ook al enthousiast wordt. En eigenlijk niet alleen Beverwijk, maar meerdere delen in Nederland zelf. Want ik heb binnenkort ook een online meeting in Zuid-Nederland. Die willen ook graag weten wat wij doen en hoe je zo'n project zeg maar, tot stand kan brengen. Dus als de mensen, in ieder geval uit Beverwijk en uit Geest, als zij interesse hebben, kunnen ze gewoon mee doen met onze vergaderingen. Want die hebben we twee keer in het jaar. En dat is bij een start van een seizoen en een eind van een seizoen. En daar kunnen ze allemaal ideeën op doen. Maar als het groter gaat worden, als er steeds meer scholen dat gaan willen, dan gaan we natuurlijk met Beverwijk in gesprek. En dan gaan we ook vertellen hoe wij het hebben gedaan en hopen dat hun het gaat voorzetten. Waar kunnen scholen terecht voor meer informatie hierover? Bij www.evelaar.nl. En dan kom je op onze site. Eimond Nieuws besteedt aandacht aan bijzondere ondernemingen. En in dit geval zijn we bij Europa Visio. Zogenaamd de buurtsuper onder de fysiotherapeuten. Joram Uiterwillige, jij bent eigenaar. Ja. Je zit al te lachen. Ja. De buurtsuper onder de fysiotherapeuten. Ja. Hoe moet ik het zien? Dat begrijp ik. Dat is een beetje, dat klinkt vreemd, hè? Je verwacht toch als je naar een praktijk voor fysiotherapie gaat, dat je daar bloedserieus behandeld wordt. Nou, dat gebeurt hier natuurlijk ook wel. Maar ja, wij kijken altijd naar onszelf met een knipoog, zeg maar. We nemen onszelf niet te serieus. Maar dat wij hier natuurlijk uitstekend werk leveren. En daar ook alles aan doen om dat hier alles in de praktijk op orde te hebben. Ja, dat staat buiten kijf. Dat bereik je niet voor niks. Daar zijn jullie natuurlijk op een gegeven moment mee begonnen. Hoe en wanneer zijn jullie met Europa Visio begonnen? Nou, ik persoonlijk ben niet deze praktijk gestart. Dat is al 40 jaar geleden gebeurd. Dat is gebeurd aan de andere kant van dit plein. We zijn nu hier op de locatie in Beverwijk, maar ze zijn 40 jaar geleden gestart in 1982 op 2 januari. Mijn collega Jack Kaandorp, ex-collega inmiddels met pensioen, is toen met zijn collega Pim Bruinsheel gestart aan de overkant. En dat is 40 jaar geleden. Maar de omstandigheden waren natuurlijk heel anders. Nou heb je een moderne
outillage en behuizing en, enzovoorts. Hoe waren toen de omstandigheden om te beginnen? Ja, in mijn gevoel zeg ik, leek alles zoals het vroeger was. Hoefden we er veel minder voor te doen, zeg maar. En tegenwoordig moeten we zeker naar zorgverzekeraars toe steeds meer bewijzen dat je goede zorg levert. En volgens mij ging dat vroeger allemaal wat makkelijker. En, maar wat ik heb vroeger daar ook aan de overkant nog gewerkt. En wat ik het belangrijkste vond, was wat ik daar geleerd heb, is die laagdrempeligheid. De ontspanning, het lol met elkaar hebben en met de patiënten en met elkaar. Het is al serieus genoeg, ons vak. En tuurlijk zijn we bloedserieus op het moment dat het moet. Maar ja, alles gaat hier vooral met een lach en, ja, en soms ook met een traan natuurlijk. Wim Gijzen, jij bent een van de speciale therapeuten hier bij Europa Fysio. Je hebt een ruggenwervel in je handen en je bent manueel therapeut. Precies. Leg uit. Manueel therapeut, dat is zeg maar een specialisatie binnen de fysiotherapie die zich meer toelegt op de gewrichten. De gewrichten van de wervelklomp, klachten vanuit de wervelklomp, maar ook andere klachten. En met name kijken of die gewrichten, of daar beperkingen in zitten, of er blokkades in zitten. En op het moment dat we die blokkades vinden, dan kunnen we met onze handen, kunnen we vaak helpen om dat wat losser te maken, te mobiliseren. In de volksmond het manipuleren, vroeger noemen ze het kraken van gewrichten. Maar het kraken is als het ware het vrijmaken van een blokkade die er is. Kom je wel eens mensen met problemen tegen waarvan je zegt, ja, daar kan ik eigenlijk nog niks aan doen? Of probeer je altijd wel een oplossing te vinden? Ja, op het moment dat je het met de manuele therapie, als ze het daar nog niet vinden, je ziet die mensen als een totaal eenheid. En dan zijn er altijd wel oplossingen op een andere manier. Mensen met chronische aandoeningen en klachten, die denken dat het alleen vanuit de buitenkant opgelost kan worden. Nee, dan hebben we toch een holistische aanpak ook nodig. Okay. Dat we dat in dat verband brengen. Joram, de toekomst is natuurlijk heel belangrijk. Zorgverzekeraars zijn belangrijk als partij. Hoe zie jij die? Ja, zoals vriend en vijand. Je kan niet met ze en je kan ook niet zonder ze. En er zijn zeker praktijken die ontvrienden zich van de zorgverzekeraars. Oftewel, die tekenen geen contracten meer met ze. Maar ja, in een regio waar wij zitten, waar je dus zoveel andere praktijken hebben die ook al die contracten met stekent, gaan wij ook gewoon die contracten allemaal aan. En diep in je hart wil je dat misschien niet altijd, maar goed. Aan de andere kant, de eisen die zorgverzekeraars aan je stellen, maakt ook wel in veel opzichten dat je ook zorgt dat je kwaliteit hoog houdt.
Voor de tweede keer organiseren jullie deze maaltijd. Maar nu als avondmaaltijd in plaats van een lunch. Wat is de reden daarvoor? De reden dat het naar de avond is verplaatst is omdat er 's middags in de locatie, de kerk, de Vredevorstkerk, een uitdeelpunt voor de voedselbank is. En dat kan natuurlijk niet verzet worden. En het is op een vrijdag en dat is dus ja, 5 mei op een vrijdag en dat. Dus hebben we het gepland voor een avondmaaltijd. Wat is de reden waarom jullie dit doen? De reden waarom we dit doen is omdat er eigenlijk heel weinig georganiseerd is voor juist wat ouderen. Er zijn muziekfestivals op 5 mei voor jongelui, maar voor de ouderen is er niet zoveel. En de organisatie 4-5 mei en de BKN en Humanitas hebben daarom de handen ineen geslagen. Kok, wat komt er op tafel vanavond? De exclusieve bijzondere vrijheidssoep. Speciaal recept van de bekende televisiekok London Loy. En wat zit er in de soep? Het is een soep, een maissoep met kokos en zoete aardappel. Het recept is van die kok van wie ik de naam net noemde. En die in heel Nederland, voor heel Nederland, voor al die vrijheidsmaaltijden zo bereid is. Die wordt in blikken aangeleverd en we verwarmen hem hier ter plekke. Maar dus bij al die vrijheidsmaaltijden in Nederland wordt deze soep gegeten. En het recept van de soep voor mensen die het zelf willen maken is te vinden op de site van 4en5mei.nl. Opzet van deze maaltijd is de ontmoeting. En die ontmoeting is belangrijk, want als je elkaar kent, dan als je elkaar een beetje goed kent of leert kennen, dan weet je in ieder geval dat er geen conflicten zijn. En daarom is deze maaltijd ook ooit ontstaan. Als blijk van, ja, hoe geven wij vrijheid vorm? Hoe voorkomen wij conflicten vanuit die vrijheidsmaaltijd? Het is de tweede keer dat we het hier mee verwerken. Heel fijn. En we hopen dat u een goede maaltijd heeft. Welke mensen doen eraan mee? Ja, dat is verschillend. Vanuit de hele gemeenschap hier om ons heen zijn uitnodigingen uitgegaan. En dus de mensen dachten van, oh, dat lijkt ons wel wat. Nou, dan konden ze zich opgeven en meedoen. Het is het hoofdbestanddeel is soep. En in heel Nederland op deze dag eten overal mensen de vrijheidssoep. Oh, dat is leuk. Dat is echt heel leuk. Overal dezelfde soep. Ja, dat geeft een soort verbondenheid, hè? Precies, dat. Ja. En dat hebben we natuurlijk best wel heel hard nodig in deze tijd. Ja. Mevrouw, kunt u dit initiatief waarderen? Ja, kan ik heel erg waarderen. Ik vind het ook heel bijzonder dat het georganiseerd wordt. Ik kan me niet begrijpen hoe dat allemaal voor elkaar gebracht wordt. Maar waar komt de soep vandaan, hebben ze hier al gevraagd. En we vinden het ook heel leuk, die kaartjes met die vragen erop. Daar hebben we al over gesproken met elkaar. Met een lach en niet geen traan. En hoe bent u te weten gekomen dat dit georganiseerd wordt? Nou, ik ben lid van deze kerk en we hebben ook een zondagsbrief altijd en daar stond het iedere keer al in. You came from Oekraïne? Yes, yes. To Holland? Yes, yes. And you stay a little while in this church? Yes, yes. And where you live now? In Beverwijk, they was give for us a social house, so we live in house. And do you like Holland? Holland? Yes, it's nice. Of course, Holland give for us help, so we cannot say it's not good. Yeah. People here also yeah. good. Yeah. Also. Yeah. Jij gaat hier naar school. Ja. Welke school is dat? Skills. We kennen maar college. Oh, yes. I know. And do you like the school? Yes. Okay. Do you have friends here? Ja. Yeah. Waarom bent u hier? Nou, ik voel me om hier te komen. Ik kreeg een oproep om hier te komen, dus het is leuk om hier te zijn. Bent u lid van deze kerk? Nee, maar ik ben van de buurthuis Pinnissenhof. Zo had ik die uitnodiging gekregen om hier te komen. Oké. Smakelijk eten. Dankjewel. Thank you.
is veel in het nieuws over de uitstoot van Tata Steel en daar met name over de veiligheid en de gezondheid van de mensen die wonen en werken in de gemeente om Tata heen. Hoe groot zie jij deze verbeteringsstap voor de leefomgeving? Ja, maatschappelijke discussie gaat inderdaad veel over gezondheid. Wij zitten niet op de stoel van experts die bepalen wat de gezondheid is. Wat wij kunnen doen is de uitstoot van onze fabrieken hier op de site verminderen. En daar focust het hele Roadmap Plus programma zich ook op. Dus met onze extra filterinstallaties die we bouwen en alle andere dingen die we doen, gaan we de uitstoot vanaf de fabriek aanzienlijk verminderen. En dat moet het effect hebben op positief effect hebben op de leefomgeving hier. Wat zit er eigenlijk allemaal in dat stof wat er wordt opgevangen? Over het algemeen heb je het dan over koolstof, over erts wat erbij zit. Er zitten altijd fracties van zware metalen in. En bij sommige fabrieken zitten er pakstoffen in die dan uitgefilterd worden in die filterinstallaties. En spreken we daar nu nog over afval en wordt dat later een grondstof of zijn we nog niet zover? Nou, alles wat wij eruit filteren met onze filterinstallaties, dat wordt gerecycled. Hè, dus dat wordt afgevangen en dat gaat via een ertsmengveld naar de sintefabriek en er wordt er sinte van gemaakt en dat wordt weer ingezet in de Hoogoven. En wordt dat ook gemeten in de omgeving? Nou, wat we zien met de eerste stappen, eerste projecten die we gedaan hebben uit de roadmap, dat je luchtmeetnet, hè, dat zijn die kastjes die in de woonomgeving eigenlijk in heel Nederland staan, die de luchtkwaliteit meten. Daar zie je al enorme verbeteringen van de luchtkwaliteit hier in de omgeving. En dan de grootste installaties voor het roadmapprogramma, die moeten nog afgebouwd worden, dus die moeten nog gaan leveren. En die gaan ook een positieve bijdrage daaraan leveren. Voor de Oxystaalfabriek is dit een grote verbeteringsstap, wat je al zei. En staat er nog meer op de roadmap voor deze fabriek? Nou, op dit moment vanuit de roadmap voor de staalfabriek niet. Is het deze tertiaire afzuiging, hè, dus we hebben al de primaire afzuiging die direct de converter afzuigt. Dan hebben we de secundaire afzuiging die een niveautje hoger zit, die wat er eventueel nog om de primaire afzuiging heen gaat afzuigt. En deze komt in het dak en die moet de rest van de uitstoot daar afzuigen. Met betrekking tot de werknemers die in de directe omgeving van de Oxystaalfabriek werken of in de Oxystaalfabriek, hebben die ook baat bij deze nieuwe installatie? Deze nieuwe installatie die filtert echt uit het dak wat uit het dak gaat. Hè. Dus dat zou anders het dak uitgaan. Dus die heeft niet direct effect op zeg maar omstandigheden daar. Er komt nog een tweede fase achteraan. En die gaat daadwerkelijk ook de omgeving voor de medewerkers in die hal verbeteren. Hoe gaan de mensen in de omgeving van Tata Steel merken dat deze nieuwe installatie in gebruik is? Verminderen de dakuitstoot uit het dak van de staalfabriek. En is dat geur of is dat stof? Wordt dat een schonere auto, schonere kozijnen? Minder stofneerslag, dus er komt gewoon minder op de grond neer van stof vanuit de staalfabriek. Nou, op het moment dat dat ruwijzer de converter in wordt getapt, dan smelt direct het schroot en bij die reactie ontstaat stof en rookontwikkeling. En om die stof en rookontwikkeling om te voorkomen dat het naar buiten komt, zijn er twee afzuiginstallaties. Dus de primaire afzuiginstallatie wordt ook tijdens het blaasproces gebruikt om het gas af te vangen en een secundaire afzuiging en die wordt gebruikt met name tijdens inzetten en tijdens tappen. Met name rook te vangen en stof te vangen. Alleen die reactie kan zo heftig zijn soms dat er alsnog emissie vrij kan komen richting het dak van de laadhal. En dat komt dan via het dak naar buiten toe. We bouwen dus die tertiaire afzuiging om die emissie of die rook om die te kunnen vangen en om af te zuigen en zodat de lucht gefilterd naar buiten gaat. Maarten Brink, je bent projectleider bij de tertiaire afzuiginstallatie in de Oxystaalfabriek. Een moeilijke naam, tertiaire afzuiging. Kun je vertellen wat deze installatie specifiek gaat oplossen? Tijdens het proces van het staal maken kan er nog een uitstoot plaatsvinden uit het dak van de fabriek. Met deze derde installatie, afzuiginstallatie, vangen we deze uitstoot af en filteren we de lucht zodat deze schoon naar buiten komt. Kun je ongeveer aangeven wat er allemaal in dat stof zit wat je gaat afvangen? Ja, in het stof zit ijzer en ook zware metalen. En de installatie, nou ja, goed, die gaat heel veel stoppen vangen. En heeft dat ook een positieve uitwerking op de werkvloer voor de werknemers die hier werken? Of is het alleen voor de omgeving? De installatie is vooral voor de mensen in de omgeving.
Maar ook de mensen in de staalfabriek zullen een verbetering meemaken. Maarten, wanneer gaat de installatie in bedrijf? Ja, we bouwen op dit moment hard aan deze installatie en we willen hem dit jaar in bedrijf nemen. Chantal, F-kamp bij ADO. Wat gaan jullie allemaal doen vandaag? Ja, 38e F-kamp alweer. We beginnen weer met een voetbaltoernooi. Aansluitend hebben we lunch. Daarna gaan we door met het spellencircuit op het G-veld. In de middag nog een verrassing voor de kinderen. En we sluiten weer af met een penaltybokaal. En de hoeveelste editie is dit? De 38ste alweer. Ja. En is dat alleen voor de F'jes? Want je hebt ook D'tjes, neem ik aan, E'tjes. Ja, dat is eigenlijk niet meer. Het is tegenwoordig jongens onder 8, 9 en we hebben kabouters ook erbij genomen dit jaar. Dus dat is nog onder 7 zelfs. Oh, dus eigenlijk gewoon de hele jeugd tot en met 8 jaar? Klopt. Nou, hartstikke leuk. Wil je nog wat verder toevoegen? We hebben hoofdsponsoren weer dit jaar. We zijn dit jaar met 60 kinderen en 30 begeleiders. Dus we hebben een hoop vrijwilligers weer opgetrommeld voor het kamp. De hoofdsponsoren zijn dit jaar Ad Zaagd, Hummel Wooncomfort, Kokwel, JP Rijopleidingen, Intersport Veldhuis heeft weer gesponsord. En het dorp sponsort ook weer een barbecue voor de kinderen 's avonds. Bij de boer sponsort weer de patatjes voor de tweede dag. Dus ja, met al die vrijwilligers en die sponsoren maken we dit weer mogelijk. Nou, dat klinkt allemaal hartstikke gezellig. Is het overigens alleen voor de ADO-jeugd? Er wordt niet gespeeld tegen andere verenigingen? Nee, klopt. Dit is echt alleen voor de ADO-jeugd van 7 tot 9 jaar inderdaad. Ja. Thank you.